Hola, gisteren ben ik dus gevraagd aan iemand of ik zijn foto's wou beoordelen, want hij had een serie moeten schieten voor de fotovakschool en hij wou graag mijn mening weten als andere fotograaf of het een cohesieve serie was en zo. Dus toen ik hem aan het beantwoorden was, had ik zoiets van, hier kan ik een video van maken. Dus ik heb uitgenodigd voor vandaag JJ, oftewel Joyce Jacobs. Hoi. En gisteren hebben we even wat oproepjes op internet gezet dat wij portfolio's gaan beoordelen. Dus, laptop staat klaar, websites staan ook open. En hier komt onze mening, het is geen waarheid of feit, maar puur onze visie over het werk wat ons is aangeboden. Dus, ja. Laten we gaan kijken. Leuk. Yes! Oké, laten we eens even kijken wat voor portfolio's we hebben. Ja. Ik ga naar Robert... Robert Pirate. Pirate. NLPix Photography. Ja. Even kijken, zijn website is wel clear. Helemaal wit, één foto in het midden. Ik hou er wel van. Gewoon rustig. Mm-hmm. Ja, ik vind dat wel mooi. De website is fris inderdaad. Maar alleen dat photography is, puntje. Het is een beetje duister. Van... Kan alles zijn. Ja. Hier, maar NLPix Fotografie staat voor fotografie door Robert Pirate. NLPix. Ik ben heel slecht in naam. Maakt niet uit. Ja, maar het is een mooie achternaam hoor, maar het is wel lastig. Zeker weten. Portfolio. Yes. Oh, er zijn veel foto's in één keer. Ja, dat is wel opeens, want het begint al rustig, het eerste scherm. En dit is opeens bam, zeg maar. Het komt allemaal op je af. En ik zie al meteen de foto's die er niet in thuis horen. Ik had het ook fijner gevonden als het gewoon één foto was die het beeld vult. En dan dat je naar de volgende kan bijvoorbeeld. Dus dat elke foto meer aandacht krijgt. Ja, wat ik vooral mij meteen opvalt is dat er enorm verschil zit in kwaliteit en in stijl. Ja. Als ik bijvoorbeeld kijk naar dit, dan vind ik dit heel gaaf werk. Ja, dat vind ik ook heel mooi, ja. En als ik dan in één keer dit ertussen zie zitten. Ja, dan dit haalt het niet. Het is niet van dezelfde orde van grootte als die andere beelden. Ja, klopt. Al met al heeft hij... je ziet dat er nog ergens zoekende is. Mm-hmm. Want ik zie heel veel... Pastel bedoel je ook. Precies. Ja. Want wat doet dit er op thuis? Vraag ik me dan persoonlijk af. Het is heel leuk dat je iets doet met water. Maar ik kan zo gauw niet... Het past niet echt bij de rest van de foto's inderdaad. Dat vind ik ook. Want het zijn vooral portretten. Precies. Modelfotografie. Want ik kan bijvoorbeeld weer twee dingen pakken. Ik kan bijvoorbeeld dit dingetje pakken. Een locatie, die is best mooi gekozen. Er zit een mooie jurk in. Oké, licht in het kan nog iets aan gebeuren. Maar dan staat er dit langs, weet je? Ja. De blik zegt genoeg, denk ik. Ja, klopt. Ja, nee, daar ben ik mee eens. Dus het kan, als tip, zouden we dan dus geven van ben selectiever met foto's die je op je site zet. En denk ook goed na van waarom zet ik die foto's in mijn portfolio. Consistent zijn in de content die naar buiten wordt. Want nu zie ik ook allemaal foto's met bands. Ja. En ik blijf ook altijd een beetje kijken naar dit soort foto's. Heb ik daar zo'n post gedaan. Heel leuk dat mensen naakt zitten. Mm-hmm. Maar het is het moeilijkste vak om te beheersen binnen de fotografie. Om het te doen zonder dat het plat wordt. Ja. En je ziet dat hij zoekt naar wat zijn stijl is. Ja. Ben selectief in wat je op de website zet. En wat ook nog een optie is. Als je echt meerdere dingen wil laten zien, maak dan submenu's. Precies. Dus dat mensen die echt je fashionfoto's willen zien, die kunnen dan op een submenu klikken. Ja. En die komen bij fashionfoto's uit. Maar dan heb je niet inderdaad die waterfoto's tussendoor, omdat... Ja, het is too much inderdaad. Het is too much. Er zit te veel. Want dit is bijvoorbeeld, het kan ook zo in een backstage categorie. Omdat je hier toch iets komt precies, omdat je daar toch de apparatuur nog ziet staan, Ik persoonlijk... Vind ik wel iets hebben eigenlijk. Ja, zeker weten. Ja. Waar ik ook een beetje misschien aan stoor, is het enorm logo linksonder in beeld. Oh. Het is wel grappig, want ik was me er niet opgevallen. Maar nou jij het zegt, denk ik wel van, die is wel... Boeia! Ja, klopt. Ja, Powder Snow is een gaaf concept ook. Maar, kill your darlings. Ga kijken in je portfolio van wat draagt bij aan het niveau wat ik wil behalen. En gooi alles uit je portfolio wat niet op het niveau zit van je beste beelden... En haal dat er gewoon uit. Want het is een momentopname. Ik weet nou ook niet waar ik je voor moet boeken. Moet ik voor poeder, kinderen, voor bands? Water. Waar wil je naartoe? Wil je naar... Want je hebt er fashion, je hebt er glamour in zitten. Je hebt er bandfotografie in zitten. Kies je niche. Altijd het beste om te doen. Ja, zeker. Dus dat is denk ik de grootste tip die we mee kunnen geven. Ik zie nog een events dingetje staan. Foto's mag gewoon een hele hobby zijn. Ja, prima.
En contact. Dat is op zich wel heel duidelijk. Contact is duidelijk. Ja. Telefoonnummer erbij vind ik ook altijd wel cool. Dat je ook gewoon meteen contact hebben met iemand. Ja. Ik blijf met alles via mail moeten. Mail is natuurlijk vaak handiger, omdat je nooit weet waar je mee bezig bent. Ja, klopt. Dus ik denk dat we klaar zijn met... Ja, dat denk ik ook. Ja. Die gaat weg. Next. Even kijken. Bart van den Hout. We gaan naar zijn Facebook-profiel. Oh. Even kijken, meer reacties. Dus geeft hij een link geplaatst. Mapje, my work hier op Facebook. Nou, daar gaan we naartoe. Wat gaan we doen? Facebook. Heb je trouwens nagellak? Ik heb nagellak. Ja, ik zag het. Waarom maar één vinger? Ja, dat is een ding, dat leg ik later wel uit als de camera uitstaat. Is goed. Albums. My work, daar had hij het over, hè? Ja, mapje my work. My work. Ik scroll er even gewoon heel globaal doorin. Ook veel, hè? Ja. Eigenlijk een beetje dezelfde reactie als wat ik bij de vorige fotograaf heb. Ik vind wel de kwaliteit iets consistenter. Er zit minder werk tussen waar ik meteen van denk van haal dat er alsjeblieft direct uit. Ja. Voor zover ik nou aan het scrollen ben. Wat ik ook vaak doe is even helemaal naar achter scrollen. Want daar vind je dan vaak... De nieuwere foto's. Ja, dat is heel stom hoe ze dat doen inderdaad. Klopt. Kijk, want dit vind ik bijvoorbeeld best een mooi concept. Ja, zeker. Best mooi. Het is wel heel creatief. Ook. Heel creatief. Ja. Is dit een stylist die bezig is met de kleding... Ja, ik zat te kijken. Hoe moet ik het zien? ...van een model? Even of kijken, heeft zij een kettingje van haar gekregen en zorgt dat hij goed zit? Ja, de vraag heeft deze foto... Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik hem niet zo heel goed snap eigenlijk. Nee. Kijk er gewoon even een paar foto's. Maakt hem misschien ook wel juist alweer interessant. Precies. Studioportret. Ja. Ja, niet veel om te zeggen. Een heel donkere kant. Ja, dat had ik ook al. Ik had misschien het ook nog ietsjes lichter. Dus misschien wat meer brightness gebracht op de ogen of zo. Oorbelletje had wat highlight kunnen gebruiken. Dat we iets meer popten. Die vind ik wel leuk. Die is wel grappig inderdaad. Oh, dat is ook leuk. Dat is wel grappig. Dat heb ik ook ooit een hele tijd geleden zo gedaan met van die lichtjes. Dus omdat jij het gedaan hebt, is dat ja, goed. Daarom is het... Nee, ik vind het wel leuk om te zien dat iemand anders dat ook gedaan heeft. Moet ik jou nog serieus nemen nu? Ja, zeker. Oké, doen we dat. Het is inderdaad best een leuk concept voor op een kerstkaart. Of ik het op mijn Facebook zou zetten in mijn portfolio. Ik zal eerlijk zeggen, ik heb hem zelf ook niet meer nergens meer online staan. Het is leuk om een keer te doen. Precies. Maar dat is het dan eigenlijk ook. Ik vind het ook heel knap als mensen altijd zwangere mensen gaan schieten. Want ik doe dat nooit. Ik kan dat echt niet. Nee? Kijk, dit vind ik wel tof. Dit is meteen wel interessant, weet je. Dit is meteen, ligt op een hoger niveau betreft creativiteit, edit, licht, gebruik dan alles wat ik hiervoor zag. Ja. Dit is simpel. Waarom haal je deze dingen niet uit? En focus je op dit soort dingen. Dit is goed. Dit is ook weer gaaf. En dit laat ook echt wel zien dat je ook... Die kan dan ook eruit in principe. Ja, ja. Kan er ook uit. Haal het eruit. Ik vind de edit wel mooi. Mm-hmm. Ik vind de kleurtoning heel mooi toegepast. Ik vind haar blik ook wel mooi. Ja, blik is ook mooi inderdaad. Maar inderdaad, deze foto's zijn wel heel sterk hoor. Ik denk, dit vind ik overdon. Dat vind ik ook niet zo prettig. Ik heb niet zoveel met liggende modellen op een bed. Ik vind deze blik heel moeilijk persoonlijk. Ja. Vind ik niet prettig kijken. Nee, ik snap wat je bedoelt. Ik moet zeggen, ik vind die stijl die dan telkens terugkomt in die beetje fantasy foto's. Ik denk toch dat ik de zwangere foto's van de pagina af zou halen. Persoonlijk. Om iets meer stijl te creëren. Mm-hmm. Ik denk dat het ook... Kijk, dit is ook best gaaf gedaan. Deze is ook zwanger. Deze zou ik gewoon tussen laten. Klopt, maar dit is anders. Dit typeert je echt als fotograaf. Ja, precies. Kijk, je valt op als fotograaf als je bekend komt te staan om een bepaalde stijl. Ja, precies. En hoe dat hij deze stijl toepast, vind ik wel heel keurig. Maar dan zou ik persoonlijk, als ik hem was, zou ik me vooral op die stijl gaan richten. Precies. Want ik denk dat hij met deze stijl echt wel een goede bekendheid en wel groot kan worden, hoor. Kijk, je moet iets hebben waardoor mensen je herinneren. Ja. En makkelijk is... Dit is gewoon, als je goede fashion schiet, goede glamourbeelden, goede beauty, dat zie je 100.000 keer. Je moet iets vinden waarin je afwijkt. Ja. Dit is ook heel gaaf. Dit vind ik heel gaaf gedaan. Bart van den Hout, focus je op dit soort foto's. Mag ik dat zeggen? Ja, dat vind ik, ben ik het mee eens. Ja. Cool. Ik denk echt dat Bart met deze foto's...
Dit ook niet. Het is een kiekje, maar het is normaal. Ja, klopt. Ik vind het font niet mooi. Bijna niet te lezen. Mm-hmm. Ik had trouwens ook het standpunt lager gepakt, dat ze wat meer lengte kregen. Ja. Ja, dat doe ik ook altijd. Edit is vlak, saai. Ja. Deze vind ik minder geslaagd dan die andere. Ja, ik ook. Deze is heel erg ingeplakt, waarbij die andere nog een goed gevoel had. Ja. Nee, nee. Maar zijn er nog meer fantasyfoto's of niet? Ik ga even zoeken, want ik vind dat hij daar best wel een goed punt heeft. Ja, vind ik ook heel mooi. Deze vind ik wel trouwens wel een leuk idee. Die vind ik heel tof. Ja. Als hij hem niet in zwart-wit had gedaan, maar gewoon in iets kleur eruit halen, dat er nog wel iets van toning in zit. Ik vind het juist mooi in zwart-wit eigenlijk. Ja, ik heb een hekel aan zwart-wit. Ja? Dus ik ben misschien bevooroordeeld over deze foto. Maar ik vind hem mooi. Ik vind nog wel steeds hoe jij jouw fantasyfoto's hebt. Kijk, hier snap ik ook weer het toegevoegde. Ze ziet er goed uit en het heeft leuke kleren. Maar ik snap niet wat de toegevoegde waarde is. Nee, klopt. Ja, daar ben ik het wel mee eens. Ja. Het is misschien leuk voor haar. Want zeker voor vrouwen is het misschien heel leuk mooie om foto's te hebben. Mooie foto voor haar. Precies. Voor haar ook, ja. Want ik denk zeker dat het heel leuk is als vrouw zijn om beelden te hebben van hoe je jong was en zo. En naarmate de tijd vordert en dat soort dingen. Kijk, zoals oma vroeger. Ja, oma was volgens mij sexy. Ja. Precies. Dus ik zou hem niet in mijn portfolio zetten. Nee, ik zou me echt richten op de fantasyfoto's. Die vind ik echt de sterkste. Ja, vind ik ook. Ja. Doe waar je goed in bent. Ja, precies. En die vallen bij mij meteen op. En durf op. Een keuze te maken ook. Ja, precies. Dit vind ik toch wel een grappig concept eigenlijk. Grappig, ja. Dit is een leuke leuk banner voor op Facebook of zo. Ja, zeker. Het is leuk verzonnen, ja. Deze toning vind ik mooi. Het is een mooi edit, vind ik. Ja, mooi. Ik hou heel erg van die dromerige foto's. Ja, waar heel veel wit erin en zo. Ja, en dat is dit ook, dus vind ik. Ja, dat is jouw ding gewoon. Ja, dat is mijn ding. Deze en dit is mooi. Dit is pal in de zon, zeg maar, vooral die vorige. Ja, daar vind ik persoonlijk, hou ik daar ietsjes minder. Als nou de zon aan de achterkant was geweest, nou, ik er mooier van. Dan was die perfect geweest. Ja, klopt. Mooi tegenlicht. Ja. Kijk, ik vind hier ook de gekozen hoogte van schieten niet goed. De horizon gaat dwars over haar midden heen. Strak over het centrum van de foto. Als die hier lag bijvoorbeeld, had je een heel mooi lang diepteveld gehad wat alleen maar door bleef gaan. Ja, klopt. Nou, volgens mij is bij Bart onze clue denk ik ook wel duidelijk. Ja, zeker. Het is heel divers. En de fantasyfoto's spreken ons eigenlijk meestal aan. Ja, hè? Ik zou zeggen, perfectioneer dat. Ja. Perfectioneer de fantasy. Word daar de allerbeste in van de hele wereld. Ja, en je precies. Valt op en mensen willen met jou samenwerken. Ja. Top? En durf ook keuzes te maken inderdaad van foto's precies. Die je... Dit is ook een vet. Maar dit bedoel ik weer. Dit is zo'n foto die opvalt. Ja, klopt. Oké, point. Yes, inderdaad. Even kijken. Kim Hooijakkers. Oh, daar hebben wij allebei persoonlijke nou. belangen mee. Nou, Kim. Nou, Kim. Even kijken. Pagina. Fotografie, dat komt wel goed. Oep. We zien hier de pagina van Kim Red Photography. Wat ik meteen gaaf vind, is de consistente toning in haar profielfoto waarin dat zwart lekker gefaded is. Ja, klopt. Ja, maar ik vind ook wel dat je daar Kim de foto ook wel echt wel aan herkent. En dat vind ik, vind ik heel sterk, want dat is wat je wil als fotograaf. Klopt. Dat mensen je foto's zien. Precies. En dan meteen weten van, hé, die heeft Kim gemaakt. Bij deze zie je wel meteen, hier had meer zwart uitgehaald moeten worden. Klopt, die, en bij deze ook. Ja. Consistentie erin. Deze vind ik bijvoorbeeld totaal niet passen bij de rest van de foto's. Ja, je bedoelt als je die hij foto is te ziet. Hard, en, precies, die valt op. Kijk, dit is een eenheid. Unity. Ja. Dat is gaaf. Hier zit ook wel zwart in, maar hier zit te veel zwart in. Kijk, als ik er doorheen scroll, dan wil ik eigenlijk bijna een soort van een mood zien. Wat een continu doorloopt. Je ziet heel duidelijk dat ze hier zoekend is. Dit heeft een bepaald beeld. Hier gaat ze meer naar andere toning toe. Ja, hier komt dat zwarte erin. Ook, ja. Hé, hey, dat ben ik. Waar? Daar. Nee, ja. Oké, okay, hoi. Wie is dit? Dat ben ik niet. Ik vind hem wel heel gaaf. Ja, vind ik ook. Oh, ik vind het wel heel tof. Er staat gewoon bij wie het is. Ja, staat gewoon bij. Vraag aan jou wie het is. Ja, dit vind ik ook heel tof, inderdaad. Ja. Heel creatief. Even kijken. Ja, ik vind sowieso de zwart-wit foto's van Kim altijd heel erg mooi. Echt die portretten. En, ja. Ik heb ook een paar keer ik heb ook voor kindercamera gestaan. En
Ze weet wel echt bepaalde blik, zeg maar. Ik denk dat dat komt omdat Kim ook iemand is, als ik het misschien oneerbiedig mag zeggen, bijst er niet veel van de technische kant van fotografie weet, maar heel erg op gevoel de foto's maakt. Dus Kim is meer bezig met het persoonlijke verhaal. Ja. En een mooie blik vangen. Mm-hmm. Dan dat ze druk bezig is met instellingen. Hoe licht perfect staat en zo. Mm-hmm. Ik denk dat dat haar foto's wel gewoon interessant maakt. Dat maakt haar foto's wel sterk. Ja. Want er zit wel in de blik van de modellen die ze vastlegt. Zie je wel gewoon een bepaalde... Dit ook. Check die blik. Die vind ik heel sterk. Ik vind dit zo gaaf. Kim, dit is een goeie van je. Ik vind deze echt heel keurig. Top. Maar dit soort werk vind ik gewoon passen bij Kim ook. Ja, zeker. Dit dan weer helemaal niet. Deze zou ik uithalen. De kleur, de edit, mm-hmm. het harde licht voldoet niet aan de kwaliteit die we Ja, die je eigenlijk zien. Vooral ziet, ja. Precies. Deze is weer heel sterk. Dit is weer... Weer dat zachte. Want hieraan zie je ook dat de technisch in principe niet ideaal is. Want ze zit met te veel groothoek, te veel op de model. Waardoor je een perspectief krijgt waardoor alles vertekent. Maar op een of andere manier past het wel bij de stijl. Dit vind ik ook weer heel gaaf. Heel mooi. Heel mooi. Ja, zeker. Ik denk dat we ook tegen Kim kunnen zeggen dat ze deze stijl moet doorzetten. Ja. En hier gewoon moet zachte, perfectioneren. Die zachte stijl inderdaad en die blikken van de modellen echt. Die zeker spreken. Weten. Nou, die ben je wel heel tof hoor, met die kleurtjes. Die hier is ook heel trots op geweest. Ja, snap ik. Dus ook een hele gave foto inderdaad. Oké, Kim. On to the next one. Zijn fotograaf model? Zes model. Deze heb ik gemaakt. Oh, tof. Oké. Okay. Oh, leuk. Een portfolio van een model. Dat is ook leuk. Hier, denk ik. Even kijken. We zijn aanbeland bij een model. Ja. Annemiek den Boer. Ook, dit is natuurlijk een beetje dubieus, want hier heb ik ook weer persoonlijke belangen bij. Omdat ik niet. Ken. Okay. Misschien moet ik het dan nu aan jou overlaten. Is dit het of komen er nog meer foto's? Denk dat oh, dat dus is wel... Nou, dat is in ieder geval in tegenstelling tot de fotografen die we net hadden, is het wel compact. Precies, wat goed en dat is. Kan ook, ja, precies. Dat kan inderdaad ook heel sterk zijn. Nou, we gaan gewoon heel eventjes door de foto's heen. En wat ik altijd bij een model zelf altijd heel belangrijk vind, is dat je laat zien dat je meerdere gezichten hebt. Diversiteit. Ja, diversiteit inderdaad. Dus dat als je als fotograaf bijvoorbeeld een model wil zoeken, dat je wel ziet van, hey, een model heeft verschillende gezichten, verschillende kanten. Klopt. Ik vind bij Annemiek vind ik haar hoofd heel gaaf. De vorige foto vond ik heel kicken bijvoorbeeld. Deze. Die vind ik een hele gave foto. Ik vind het wel heel sterk dat ze inderdaad zo naar beneden toe... Achtergrond vind ik niks, maar daar kan zij niks aan doen. Nee. Maar het is wel gewoon een toffe foto. Vind ik ook. Ja, een mooie blik heeft ze hier, hoor. Ja. Ja, zeker. Ja, dit vind ik persoonlijk altijd heel sterk. Want in zo'n foto zit gewoon gevoel. Klopt. En ik weet hoe moeilijk het is om, om gevoel in een foto te krijgen. En dat heeft ze hier wel heel goed gedaan, vind ik. Hier zit oprecht emotie in. Ja, al emotie, was deze foto nog zo slecht geschoten en weet ik het wat. Het boeit niet dat het donkere tinten zijn dichtgeslipt en dat er highlights op liggen. Dit is gaaf. Ik vind dit persoonlijk mooi. Heel gaaf. Ja, vind ik ook. Mooie foto. En dit ook. Dit ook. Ja. Qua fototechnisch is hij helemaal niet tof of zo. Maar ze plakt hier dermate oké op. Dat het gewoon een interessante foto is. Waardoor je ernaar blijft kijken. En dat heel doet mooi. Haar blik. Klopt. Dat doet echt haar blik en haar bewegen. Ja, inderdaad. Maar alles het klopt ook. Haar blik en de manier waarop ze de hand houdt, zeg maar. Dat is gewoon goed. Ja. De meeste mensen beseffen niet dat als ze model worden, dat een goed model jarenlang bezig is, dat ze elke spier in hun lichaam kennen, precies weten wat minimale verschillen zijn in hals, gezicht, alles, voordat ze doorhebben wat ze doen met haar lichaam. Ja. En bij dit soort foto's heb ik het idee dat iemand wel een beetje weet wat hij doet, wat precies. Hij bezig is. En ja, dat denk ik ook. Dat vind ik gaaf. Ja, zeker. Ja, het valt echt tegen hoor, om op foto te staan. Daarom sta ik nog op foto's. Ja, ik vind dit op zich... Ja, ik weet niet zo goed eigenlijk. Want ik vind het mooi dat ze dan nek zo lang maakt. Maar ik had het zelf denk ik mooi gevonden als ze de kin een klein beetje meer... Ja, naar beneden had gehouden, denk ik. Al met al vind ik wel hoe ze de ogen en haar mond positioneert. Dat is wel tof. Er zit wel weer iets in of zo. Het is meer de shot van de fotograaf, denk ik. Precies, want misschien dat er hierna een foto was waarbij ze wel weer zo keek. En dat is ook een kwestie van smaak dan natuurlijk. En deze fotograaf heeft gewoon deze foto gekozen. Ja.
Oké, next. Gaaf. Ja, emotie is weer sterk. Ja, en ik vind bij deze foto wel heel gaaf dat je eigenlijk maar één kant van gezicht echt belicht ziet. Dat vind ik wel heel mooi bij deze. Maar dit is weer een typisch voorbeeld dat een goede blik en houding en met karakter in een model, dat de technische perfectie helemaal niet daar hoeft te zijn. Ja. En iemand die goed kan poseren draagt de foto. En dat gebeurt hier ook. Ja, klopt. Puur, eerlijk. Ja. Het is wel mooi dat ze inderdaad ook even zo'n puur portret ertussen heeft. Want die andere foto's waren met vrij veel make-up ook wel. Mm-hmm. En deze is even heel... dat je ook wel gewoon echt even ziet van... Oh ja, dit is haar gezicht zonder make-up. Ja, maar weet je hoe gaaf het is? Dat als je een model zoekt, dat iemand gewoon ook dit soort dingen durft te posten. Zeker. Dat je weet hoe dat iemand eruit ziet. Ja, dat vind ik ook wel heel belangrijk trouwens voor model. Ja. Om er ook echt wel gewoon pure foto's tussen te hebben zitten. En niet alles waarbij je helemaal mooi in de make-up zit. Maar ook gewoon dit. Ja. Tof. Tof, heel mooi. Ja, super. Gaaf. Ja. Wendy Appelman maakt ook goede foto's, vind ik trouwens. Oké. Deze vind ik ook mooi. Ja, deze vind ik ook mooi. Mooi blik. Die blik mag... Dat, zie je dat... dat ik weet toevallig, Annemiek is best een perfectionist. Mm-hmm. Maar die gooit dus, als groot voorbeeld voor de anderen die we hebben gereviewd, alles wat niet top is, uit je portfolio. Ja, dat vind ik knap hoor. Gewoon kill your darlings. Maakt. Ja. Flikker het eruit als het niet voldoet aan je hoogste standaard. Ja. Ja, deze vind ik ook heel mooi. Die vind ik ook heel puur. Deze vind ik niks. Dit heb ik helemaal niks hoor. Zo slecht. Zo'n slechte foto. Dit moet ze echt... Oh, die heb ik gemaakt. Oh. Nou ja, ik ben klaar met haar. Het is duidelijk. Ze doet dat ding goed. En ze weet hoe ze met beelden online om moet gaan. Gewoon. Ja, inderdaad. Ze maakt echt goede keuzes. Daar kan ik ook nog wel wat van leren, moet ik heel eerlijk zeggen hoor. Want ik weet hoe moeilijk het is om keuzes te maken als fotograaf. Van wat je wel en niet online zet en laat zien. Dus top. Even kijken. The Lonely Ones. Lonely Ones. The Lonely Ones. Ja. Fotografie en imaging. Oké. Even kijken, de website zou het er niet over hebben, want volgens mij had ik gevraagd. Opbouwende kritiek en tips gebruiken. Dat de site niet responsive is, weet ik. Ja, dat is wel grappig. Oké. Even kijken. Nou, dan gaan we het verder ook gewoon niet over de website. Precies, niet op de website. Wel leuk dat je gewoon meteen foto's ziet. Ja, dat vind ik ook. Ja. Ook leuk in zo'n slider, inderdaad. Ja. Ja. Portfolio. Fashion boven. Ja, dat laat zien wat we... Ja, inderdaad. Bij welke genre de foto wordt. Het zijn in ieder geval keuzes die je kan maken. Ja, precies. Ik wil er eigenlijk wel meteen snel doorheen kunnen scrollen, ik een beeld heb. Ja, klopt. Want je kan je zelf wel verder klikken als je dat wil. Ja, je kan zelf verder klikken. Oh ja, ik zie het. Ja. Maar het is wel fijn als je al iets ziet wat aan zit te klopt. Komen. Ja, klopt. Dat vind ik ook altijd, ja. Dus dat je iets meer kan scrollen. En kun je hem ook op pauze zetten trouwens? Dat weet ik niet. Volgens mij niet. Nee, ja, dit vind ik geen fashion. Nee, ik wil ook net zeggen inderdaad. Sommige dit foto's... komt al meer in de neiging. Mm-hmm. Ik vind sommige ook meer echt in de glamour gaan eigenlijk. Ja, en ik vind de huid ook... Oh, dat bedoel ik. Ik vind de huid-edit ook niet zo, niet zo goed. Het lijkt een beetje of het geplastificeerd is. Zou ik bedoelen? Ja. Dit concept vind ik gaaf. Dit vind ik ook mooi. En hier vind ik de huid ook mooier nabewerkt. Ja, de huid is hier een stuk efficiënter nabewerkt. De toning is mooier. Hier zit heel veel grunt hierop. En dat kan door de compressie komen voor online. Mm-hmm. En deze vind ik persoonlijk... Dit vind ik ook niet geen fashionfoto, als ik eerlijk ben. Deze... Nee, ik ook niet. Nee, dus die zou ik die of... Ja, dit misschien niet geen... online zetten of in een ander subgenre. Die zou ik dan misschien eerder indelen bij alternatief bijvoorbeeld. Ja, inderdaad. Maar ik ben wel heel benieuwd naar de beauty en de glamour. Omdat ik sommige foto's van hier ook al een beetje richting de beauty en de glamour van ga. Beauty en glamour. Ik hoop niet dat ik slechte naaktfoto's tegenkom. Wow, nee. Bij deze dat al. Hoop ik ook niet. Deze zou ik uit je portfolio gooien. Ja. De blik is niet sterk. De poebeer heeft geen toegevoegde waarde. Skip. Dit vind ik een mooi beeld. Mm-hmm. Dit vind ik een keurig beeld. Je ziet ook dat er echt nagedacht is over het licht. Dit ook. Vind ik een mooi beeld. Hou deze erin. Ik kijk gewoon de slider. Ik zeg gewoon nee. Ja, hier moet je over twijfelen. Erin of eruit? Ik zou hem er persoonlijk uit doen, denk ik. Ik ook. Ja. Is een net beeld. Niet meer dan dat. Maar alleen, laten we wel om met de bewerking. Plastificeerd. Denk ik. Ja. En natuurlijk is dat ook alweer een kwestie van smaak. Deze maar... moet eruit. Ja, zou ik persoonlijk ook eruit doen. Ja. Niet sterk. Deze zou ik ook uithalen, omdat je hebt een leuk idee, maar de belichting is niet zo mooi. Deze vind ik sterker. Die vind ik heel mooi. Deze vind ik een heel mooi... Deze spreekt weer. Hier zit emotie. Er zit gevoel in, ja. Ja. Ja, mee eens. Ja, inderdaad. Ook hier gaat weer. Kies je niche, inderdaad.
deze vind ik dan niet zo mooi. Nee, ik zou dit... Nee, mee eens. Je ziet dat er geen echte emotie in zit. Ik wil terug. Uh-huh. Je ziet dat zo van, hey, ik ga even schreeuwen. Is. Precies. Ja, klopt. En als het gemaakt is, lijkt het nep. Dit vind ik een goed concept. Alleen had ik dit niet geschoten voor een muur. Maar dan had ik geschoten voor ergens een of andere betonnen muur uitgebouwd. Ja, dus dat je iets meer dat rauwe erin krijgt. Wat echt wel bij hun look en de kleding precies. En zo past. Want zij kijkt toch gewoon goed, vind ik. Weet je? Ja, vind ik ook. Ik vind hun heel mooi erop ja, staan. Ja, zeker weten. Alleen wat dan misschien inderdaad wel goed is om misschien... Ja, beter na te gaan denken van wat wil ik gaan fotograferen. Precies. En wil ik daar inderdaad van een witte muur doen of komt het ergens anders beter tot uiting? Elk element in je foto moet mm-hmm. toegevoegde waarde zijn op het onderwerp wat je wil aankaarten en wat het uitdraagt. Ja, zeker. Dus denk nou over al je elementen. Maar hier is daar wel weer over nagedacht, want ik wel die achtergrond. Sorry. Ik vind alleen de krop niet prettig kijken. Ik heb het gevoel dat ik hier gelijk iets mis. Oh ja, wat je nou je daar zegt inderdaad. En ik vind hem ook te centraal. Als zij hier was geweest en liep wat verder door. Nou ja, daar heb ik iets minder. Deze vind ik niet zo mooi. Ik vind het licht hier. En ik vind dat zij iets te ver weg kijkt. Dat je te veel wit ziet in de ogen. Precies. Dus daar zou ik persoonlijk ook op letten. Als je modellen de camera uit laat kijken, laat ze dan niet helemaal die kant op kijken. Want dan heb je heel veel wit. Klopt. Maar laat ze echt gewoon net langs de camera op kijken. Eigenlijk wat hij doet. Hij doet het prima. Vind ik een keurige foto op zich. Ik zat alleen naar huidstint. Had ik heel andere kleuren gegeven. Mm-hmm. Ze oogt zo enorm witjes. En klopt. Modellen met groot haar hebben al de neiging om wat bleker te zijn. Maar gooi daar even een maskertje overheen. Beetje puur op, over de huid. Mm-hmm. Om wat kleur erin te brengen. Ja. Ja, dat vind ik dan ook een foto die beter is dan andere foto's die heeft. Ook hier geldt weer, ben selectief in wat je post. Voldoet het aan je hoogste standaard, alleen dan online. Wat ik dan wel meteen zie bij die foto is dat de vingertoppen er net af zijn. En dan denk ik van, Kan ik geen probleem van maken? Nee? Als je ziet bij mij is het wel... Oh, ja, ik zie, het valt me bij deze wel heel erg op, zeg maar. Ja. Ik doe het ook echt wel af en toe, hoor. Zeker. Dit vind ik ook wel een grappig iets. Mm-hmm. Zou zij op die manier die kant op kijken als dat gebeurt? Nee. Ik zou kijken naar hem, blijf door van mijn pols af en laat mijn aderen niet leegstromen. Of zo. Ja, deze vind ik de emotie gaaf. Hier zit veel meer emotie in. Ik zou bij deze gewoon lekker grove korrel erin gooien en veel clarity. Dat hij echt heel veel dat hij echt heel rauw wordt. Ja, heel rauw. Ik zou deze echt heel rauw maken als ik was. Ja. Dus de bewerking nog iets meer. Hey, steampunk. Steampunk is altijd leuk. Steampunk, dat is een bepaalde stijl. Oh, Google een keer steampunk. Dit is steampunk. Ga ik doen. Dit is steampunk. Ik wil jouw website op pauze kunnen zetten. Bouw het in. Eruit. Geen goede blik. Dan zijn we weer bij af. Ja. Portret? Nu eventjes doen? Ja, doen we. Is leuk. Goed. Alleen de huidedit vind ik weer plastic. Ja, mee eens. Ook niet mooi. Wow. Wederom de huidedit. Huidedit. Je moet een beetje oefenen op het editen van je huid. Ik heb het gevoel dat je overal een gaussje en blur overheen gooit of zo. En dat moet anders. Bij deze is het minder. Ja, klopt. Bij deze vind ik het natuurlijke ogen nog. Heeft ook deze geen toegevoegde waarde. Nee. Ja, dus eigenlijk is bij deze fotograaf ook weer... maak inderdaad de keuze van wat je online wil hebben. Ja. Deze huid vind ik persoonlijk... even kijken, even terug... De minst goede op je foto, op je website. Ja, klopt. Dat viel mij ook wel. We zien het ook bij de lippen ook zelf een beetje zo... Ja, kijk, hier heeft de textuur, daar niet. Dus haal hem eraf. Ik denk dat we ook wel klaar zijn met deze website. Ja, zeker. Over mij even snel... Mijn naam is Jeroen Stroopenaar, fotografie is mijn jongens waren altijd een grote hobby geweest. Toen ik nog jong was, raakte ik gefascineerd door het vastleggen van beelden. In de tijd heb ik eigenlijk wat analoge foto's versleten. Oh, ik fotografeer nu digitaal met een Nikon D90. In the world. Inmiddels heb ik meer toegelegd op fashion, beauty en glamour. Kijk, toegelegd op fashion, beauty, glamour, portretfotografie. Ja, veel bedoel jij? Ik persoonlijk kan niet in al die vakken me echt goed maken en mezelf echt... tot de next level brengen. Ja, klopt. Ja, ik denk inderdaad ook dat je als fotograaf... je beter op één ding kan richten. En daarin gewoon heel goed wil worden. Ja. In plaats van alles willen doen. En natuurlijk, je bent zoekende. En je moet ook jezelf die tijd geven om te zoeken. Misschien heb ik wel een interessante vergelijking. Ken jij van die restaurants... waar je voor 25 euro 3 uur onbeperkt kan eten? Alles over de hele wereld. Van Aziatisch tot Italiaans tot pizza van die massavreedschuren. Ja, die ken ik wel, ja. Dat gevoel heb ik ook altijd. Alles smaakt ongeveer hetzelfde met ongeveer dezelfde kruiden. Ja. Maar ze zijn nooit ergens echt goed in. Ja. Ja, ze hebben nooit echt lekkere sushi of echt lekkere runder tartaar. Ja, ja, precies. Ja, het is eigenlijk hetzelfde inderdaad als dat je inderdaad een fotograaf hebt die van alles wat doet. Ja, ik snap je punt. Info.
Fotostudio. Oh, kijk. Daar wil ik op klikken. Ik wil ze groot kunnen zien. Oh ja, dat was ook mijn eerste reactie. Ik wil meteen klikken. Ik wil... Ja. Zoeps. Dat was ook mijn eerste reactie. En ik zou misschien de middelste foto zou ik misschien vervangen. Of die blauwe tint er in ieder geval uithalen. Maar die middelste foto kan eruit. Want daar heb die, ik het... die heeft geen meerwaarde. Nee, ik heb ook het idee dat ik in een verwarmingsruimte zit. Op een oud stoeltje tegen een verwarming en met een leeg bureautje. Ja. Ik zou alleen onze foto posten, denk ik. En dan groter. Overnieuw schieten, maar meer groothoek, dat de ruimte meer op staat. Ja. Maar inderdaad, eigenlijk de eerste twee foto's hebben eigenlijk niet echt een meerwaarde. Inderdaad, ik zou inderdaad gewoon ook op deze pagina, groot bovenin een banner. Met alleen die onderste foto. Ja. Ja. Spreekt meer. Werkwijze. Ook niet klikbaar. Dat vind ik jammer. En het zijn sowieso het zijn kleine foto's. En dan ook nog heel veel fotootjes. Ik zie bij God niet. Wat er, ik kan amper lezen dat hier. Natural beauty. Ja, ik heb hele goede ogen. Maar inderdaad. Het is veel. Ja. Contact. Oh, kijk. Oh, dit is wel heel uitgebreid. Ja. Ja, maar wel duidelijk, toch? Ja. En ook inderdaad sowieso dat je het kan invullen. Precies. Makkelijk voor mensen. Nou, The Lonely Ones is gereviewd. Ja. On to the next one. Next. Gabi Ermstrang. Website. Gabi Ermstrang. Oh, hier stond de linkje net in beeld. Oh. Let's copy and paste this. Oh ja. Ik heb zin in een koekje. Ja, zal ik een koekje pakken? Ja, doe maar eens. Ik heb honger. Ik vind dit wel een toffe foto zo in die file. Ik zit een koekje te knagen. Oh, nee, doe hem opnieuw. Niks ervan hoort, niks geknipt dat erin mag. Wel meteen duidelijk. Groot, wit, fris, vlam. Ja, zeker. Ik vind het wel inderdaad heel cool dat je dan een bruidsfoto in een file hebt staan. Ja, vind ik ook leuk. Ja, zeker. Ja. Ik denk dat ik files ga opzoeken. Dus ik vind dit wel heel tof inderdaad. En ook mooi dat ze waarschijnlijk in een file gestaan hebben. En gedacht hebben van, hey, hier gaan we iets... Fuck die file, dat doen we. Ja, hier gaan we iets mee doen, weet je wel. En dat vind ik wel heel creatief gedacht. Met humor en creativiteit. Wat je ook meteen terug ziet in het beeld eronder. Ja. Mm-hmm. Sterk gekozen. Speels en award winning. Ik wil eigenlijk meteen weten welke award. Maar daar staat hij waarschijnlijk Staat daar bij het prijsje, denk ik. Ja. Met mijn liefde voor documentaire stijl en vastleggen van jullie liefde. Perfect match. The perfect match. Zo. Oh, wow. Wow. Dat is veel. Weet je dat ik persoonlijk meteen geen zin heb om er doorheen te lopen? Ja, omdat je niet weet waar je moet klikken. Omdat het zoveel is, inderdaad. Ook hiervan zou ik zeggen, haal gewoon alle beste foto's bij elkaar. Zet één video met 20 beelden erin. Ja, ik vind het wel goed, want dit zijn de blogs volgens mij. Dat vind ik wel altijd heel goed, dat inderdaad de bruiloft een aparte blog hebben. Alleen zou het dan misschien anders... Blog. Mijn excuses, ik dacht dat ik op een foto klikte, maar ik met mijn schele ogen had niet gezien dat het blog was. Dus dan zou ik het wel zo houden. Maar ik zou het misschien naar een pagina laten gaan. Ja, ik zou inderdaad... Dit is wel veel, hoor, om te klikken, denk ik. Ja. Is Tigo getrouwd? Oh, ik wil hem ook wel fotograferen. Ik vind dat niet thuis wordt in bruiloftblogs. Dat klopt. Bruiloftblogs. Dat klopt. Je gaat, wat jij dacht inderdaad van, is hij getrouwd? Ja. Ja. Ja, en is hij dan met Gabi getrouwd? Omdat er geen naam bij staat. Ja. Weet je, je hebt over twee namen. Ja. Van, ik ben laatst getrouwd met Tigo en dat was gewoon gezellig. Je hebt een paar foto's. Ik wil ook wel trouwen met Tigo. Blogs is wel leuk dat ze het doet. Ook goed voor je Google SEO. Afscheidsfotografie vind ik een mooi, dedicaat, belangrijk iets. Zeker. Ik vind het ook heel mooi als je daar kan. Dat is heel belangrijk. Een hele goede vriend van mij, Arnold Rijneveld. Mm-hmm. Die heeft afgelopen december het overlijden van mijn vader, de crematie, vastgelegd. Okay. En daar zijn we achteraf zo blij mee dat hij dat zo mooi had gedaan. Dat je toch een soort van document hebt. Ja. Hoe en wat. Dus ik kan dit altijd wel waarderen. Ik vind veel, dat... Je kan echt die wel vlinder, veel... kijk dan. Oh, wow, dat is bijzonder. Ja, dit is echt heel bijzonder. Ja. Ja, je kan voor mensen echt wel iets betekenen. Ik heb zelf inderdaad ook drie... afscheidsdiensten vastgelegd. Mm-hmm. En dat is wel heel bijzonder om te mogen doen. Ja. Om een of andere manier blijf je toch kijken van wat zit er allemaal tussen, weet je? Mm-hmm. Omdat het gewoon... Het is een belangrijk iets. Kijk, trouwen doe je één keer, maar dan kun je ook 234 keer doen. Ja. Maar dit doe je maar één keer over het algemeen. Ja. En zeker voor nabestaanden vind ik dit Heel belangrijk om daar een mooi document van te hebben. Klopt.
Dus props voor de ijsdrokken. Ik vind het ook mooi. Het wordt mooi gepresenteerd, vind ik. Rustig. Precies zoals ik het zou willen zien. Ja, vind ik ook mooi, ja. Prijzen. Ik zou misschien er tarieven van maken. Ja, zou ik ook doen. Maar dat zijn we niet kleine, lullige... Ja. Nou, wel clear. Het is meteen duidelijk. Ja, het is wel meteen duidelijk. Ik weet meteen waar ik aan toe ben. Ook gewoon goede prijzen. Het zijn eerlijke prijzen. Het zijn geen prijzen waaraan je ziet dat iemand het als hobby doet. Mm-hmm. Maar dit is gewoon iemands vak. Ja, zeker. Dus dan horen deze prijzen ook gewoon bij. Klopt. Keurig. Echt chapeau. Cake smash. Dit is gewoon heel duidelijk. Ja. Ja, zeker heel duidelijk. Nee, dit is gewoon duidelijk. Ik kan er vrij weinig van zeggen. Ja. Het is gewoon duidelijk. Nou, workshops. Allemaal duidelijk. Ik zou het gewoon zo lekker houden, denk ik. Het is wie ze is. Ja, zeker. Is er wel nog trouwens een los portfolio ook? Of niet? Nee, volgens mij niet. Dat is dan het enige wat ik misschien mis. Een soort van... oh, wacht. Oh, hey. Daar is het. Prinsesje, studiowerk, cake smash, destination liefde. Oh, filefoto. Is er daar misschien een award mee gewonnen? Of? Zou kunnen. Grote viewer, die bij mij weer niet goed werkt. Dus je viewer schaalt niet goed. Omdat de verhouding hetzelfde blijft. Zie je dat? Die viewer moet eruit. Die viewer die is niet prettig. Anders, ja. Want zo past hij er wel op. Zie je dat? Oh, ja. Maar dan ga je naar een fullscreen toe. Opske. Ja. Nou, portfolio's zijn cool. Maar de viewer moet anders. Oeh, dat is heel gaaf. Hier daarentegen blijft de viewer wel bestaan. Goeie foto's. Ja. Sterke foto's. Heel mooi. Ja, zeker weten. Ja, hier kunnen we lang en kort over hebben. Dit is gewoon prima werk. Ja, ik hou van love shoot. Daarom doe jij die en ik niet. Deze had een andere edit mogen krijgen. Deze zit qua edit niet op het niveau van die andere foto's. Die andere zijn mooi geëdit, mooie kleuren die ze zijn gedaan. Mm-hmm. En dit zou een... Dit is iets te simpel. Dit kan een straight out of camera zijn. Mm-hmm. Ja, doe niet heel wat anders. Dus. Donker. Heel donker. Maar vind ik wel leuk eigenlijk. Deze zou ik eruit halen. Dat vind ik wel tof met die fietsen al en zo. Ik vind deze ook graag. Mooi. Ja. Deze ook super graag. Maar hier is het kleuren, contrasten. Ja, alles klopt. Dat is gaaf. Ja, zeker. Nou, Gabi, goed bezig voor het vermelden van goede prijzen en zo. En dat je afscheidsbeelden schiet. Dus thanks voor insturen. Yes. Nou. Dat was onze eerste review video. Was hem. Ik vond het zelf persoonlijk aan de ene kant best eng om te doen. Want je gaat toch een oordeel vellen. Ja, vond ik ook heel erg. Over waar iedereen eigenlijk allemaal trots op is, weet je. Klopt. Dus, ja, ik weet hoe het is. Je foto's, dat zijn wel gewoon echt... Je kindjes. Ja, eigenlijk wel. Dat wil ik eigenlijk bijna zeggen, ja. Ja, daar ben je gewoon trots op. En dat is iets wat je met al je passie maakt. Klopt. En daar moet je een beetje voorzichtig mee zijn, vind ik. Ja, inderdaad. Maar... Uiteindelijk heb je wel meer aan opbouwende kritiek inderdaad. Dan dat mensen blijven zeggen van... Nee, dat is helemaal goed, dat is helemaal leuk, dat is helemaal mooi. Ik bedoel... Ik blijf ook altijd zeggen, vraag nooit mening over je foto's op professioneel gebied... aan je ouders, familie, vrienden. Ja, want die vinden alles gaaf wat je maakt. Ja. En ik heb vroeger ook echt mensen gehad die zeiden... Mark, stop met die sepia tint. Mark, stop met die schuine hoeken. Ja. Waar ik mij echt kloot onder voelde. Ja, maar dat is mijn ding. Dat is mijn stijl. Ja. En na een half jaar dan denk je... Nee, het ziet er echt niet uit. Ja. En je moet af en toe inderdaad... vind ik, denk ik, voor elke creative... Ja, je moet wel openstaan inderdaad. En ik denk ook als iemand tegen jou zegt van... Goh, ik zou dit niet doen. Ga dan gewoon nadenken van... Goh, waarom zou diegene dat tegen mij zeggen? En wat vind ik er zelf van? Of vraag het dan? Vraag het. Beter nog, vraag het. Ja, klopt. Ja, want anders kan je zelf dingen invullen voor een ander. Ja. En die zijn vaak weer veel negatiever dan hoe die andere tijden. Ja, dat is waar. Ja, je kan beter gewoon aan die persoon vragen. Kijk, want ik wou eigenlijk eerst ook helemaal niet samenwerken met jou door alle verhalen die ik hoorde over je. Maar uiteindelijk zijn we toch samen een video aan het maken. Ja, ik snap het ook niet. Nee, maar ga... Dat was maar een grapje, hè? Weet ik. Oké, maar ik meen het wel. Ja, daar gaan zoveel slechte verhalen van mij. Klopt, echt in die JJ. Allemaal zo, normaal. Joyce moet je echt niet samenwerken. Joyce is pain in the ass, pas op. Ja. Dus,
Ik vond het spannend. Ik denk dat ik misschien nog jou een keer vaker bel om het weer te doen. Ja, ik vond het leuk om te doen. Ja, zeker. Dus ja. Bedankt voor alle aanmeldingen. Laten we afspreken dat de mensen die we nu niet behandeld hebben, dat die in een volgende video komen. Ja, want het was echt heel veel. En het is wel, ik vind het persoonlijk ook wel... Je bent kapot. Ja, ik ben er ook moe van. En het is goed inderdaad dat je wel echt mensen ook goed kan beoordelen. In plaats van snel iedereen afraffelen omdat je iedereen wil. Ja. Dat je iedereen aan de beurt wil laten komen. Ja, dus, ik ga pizza halen. Tot de volgende keer. Lekker. Dankjewel. Doeg!